Sunke. Iedereen raakt een beetje opgewarmd. Het vlaghijsen is in het leven geroepen om één ding natuurlijk. Om officieel de vlag bij de prins in te gaan luiden en de vaan ten top te hijsen. Het ziet een beetje raar uit als ik dit officiële gedeelte in mijn blauwe pakje ga doen. Dus ik geef Gerrit het woord even over aan onze voorzitter. Dankjewel, ja, en inderdaad, verzeen hier natuurlijk, de naam zet het al, voor het vlaghijsen. Traditioneel komen we hier de eerste keer de vaan ten top hijsen. En daar vraag ik ondersteuning voor van onze twee adjudanten. En scheer samen met onze protocolmeester Roebe Boebe. Ja, dus met die witte pluim, daar kent ze maar herkennen. En we hebben dit jaar gaat heel speciaals, want we hebben een polder aan het zich onttrokken is. Of in ieder geval gedeeltelijk. En wat je nu dus niet zult kunnen zien, is het voorbereiden van de vaan. Daar zit heel netjes opgevouwen. Je wordt na het seizoen houden we dan op. Dan vouwen we dan precies op die hoekboel, zeg ik. In drieën en tweeën en enzovoort. En dan doen we daar in een kistje. En dat kistje, door was ik tegen de tuin. En dan denk je, dat is een grapje, meneer, en dat doet ze hele stuurlijk al. We zijn een stand-in vaan, we moeten natuurlijk, want we hebben een lokaal in de gevonden. Maar we hebben onze vaan terug. En we gaan dan zo meteen lezen. Wat je misschien niet hebt, is dat de traditie is, en dat gebeurt ook zo, dat we soms ook kan. Maar ze hebben een rekening gestuurd naar al deze lief. En omdat het al een boveneen wordt, dan zien we het best wel. Dat ziet er allemaal te maken dat we rond 6 uur, kwart op 6, over 7 uur, we gaan die dan het uur even voor want dat wordt natuurlijk onder de toeren van de Nederlandse grootste. Behind the scenes, behind the scenes. En dan gaan we op de tussen is gepast. Mocht ik de vaan vasthouden en even wachten. Ja, dat is het best goed. Dus ook willen vragen. Dan moet je de rechterhandel die je linkerdochter, die je zuidkant hebt. Rustig eigenlijk. En dan komt die in de baanhees in de toren van de Limburgschoolschool. Alles gekend was. Goed. Ja, trek maar naar boven. Zo lekker je dan mee. Goed gedaan, mannen. En de mannen hebben er nu van genoten, denk ik. Als je daar er nu van genoten. Maar op het moment dat ik eerder over de meest moet hebben, iedere mensen weer omhoog moeten gaan doen. Op een gegeven moment, dan geeft de show misschien een beetje vandaag. Maar ik weet zeker dat ze dat laten doen. We liggen meteen even van de gelegenheid gebruik maken om twee nog te bedanken. Verzin van Murgen namelijk is samengekomen. Je zou het niet zeggen, maar smurgers moeten hier nog even kallen wat we ook weer precies hier gaan doen. En daarom moeten we nog even ergens samenkomen. Dat hebben we dit keer gedaan in het Pleinkoes. En de eigenaar van het Pleinkoes is hier, dat is Prins Rick. Want dat is in de prinselijke hoogheid van de kroonkleren. Rick, hartstikke bedankt. Prins Rick, hartstikke bedankt dat we vanmorgen bij jullie de gast mochten zien. Dankjewel. En dan even even kent er allemaal, dat is Jeroen Klinkers gewit, het heet in het groen. En dit jaar deed er ook in het blauw, want hij kent de getuin onderhoud, als het moet kent er een stukje straat bij leggen, hij kent in de vijver graven, hij kent heel erg veel in de getuin. Maar sinds kort zit er ook in de business van mobiele podia. En voor dat mobiele podium willen we hem heel hartelijk bedanken. Dankjewel.
En voordat we weer gaan en luisteren naar de speech van de oppervlaris en het nog spannend wordt of zijn heliumstumpje inmiddels is verdwenen, willen we nog een klein momentje inruimen voor de man van het geluid. Want Peter en Pascal, kom even naar voren. Ja, je kunt nog zelf geen butenmars geven natuurlijk. Mannen, in 2009 heb je aangeboden een belangeloos het geluid van het raaf te gaan verzorgen. Weer hebben we nu 2 keer 11 jaar jubileum met het vlaghijsen, maar ook dit op jubileum. Je staat er altijd voor ons klaar, je regelt het altijd feilloos en we willen dan ook even bedanken. Daarvoor hebben we 2 bedankjes voor u. Allereerst het huisdrankje van het raaf. En dan hebben we ook voor u een bijzonder cadeau. De prins krijgt altijd een bijzonder aandenken, maar ook voor u heb je een ganz bijzonder aandenken laten maken. Want we kunnen bij dit moment stilstaan en we hebben voor u de gouden microfoon laten blazen. Deze mensen doen dit allemaal belangeloos. Die staan helemaal voor ons klaar. We hebben altijd last minute vragen en wijzigingen en ze anticiperen daar heel makkelijk op in. Men, dankjewel. Kan jij afspreken? Ah, we moeten creatief zijn, hoor ik. Ja, nu gaat het mis. Nee, er gaat niks mis. Het is allemaal zo gepland. Het heet creativiteit. Want we hebben onze Blue Band. We willen de man van de Blue Band vragen, heb je nog een nummertje voor ons? Ter opvolging van een heel klein kaart. Ja? Ik zou willen vragen, nummertje 7. Ja, we kopen. Live gezongen.